Hoi allemaal, daar zijn we, de derde dag van de Gouden Sambafoon. Wij krieden vandaag en dus ook €1000 vastelovens te goed. Ja, we zijn vandaag een klein beetje uitgeweken van de oorspronkelijke plek. Een paar honderd meter, want ja, de hints worden misschien net gaat te makkelijk. Al een paar uur stonden ons op te wachten. Maar we zijn natuurlijk creatief en we hebben een ander plekje gevonden. Maar niet verder vandaan. Ik zie al auto's op ons afkomen. 1, 2, 3, 4. Dus ik denk niet dat het hier lang gaat duren vandaag. Maar wie weet, het kunnen ook gewoon natuurlijk voorbijgangers zijn. Maar daar lijkt het niet op. Nee, ik zie jullie al uitstappen. En het leuke is, we staan hier bij weiland, hoe ook wel eens koeien lopen, dus overal is koeienvlaai. En ze komen al aangerend, ik hoop niet dat ze uitglijden. Maar ja, als ze ons hebt gevangen, moeten ze nog een raadsel oplossen. Zo makkelijk is het niet, jongens. Ik zie al 1, 2, 3 lui naar ons toe rennen. Niet normaal vandaag, wat zullen enthousiast, hier leuk. Rennen, sneller! €1000 vastelovens te goed! Oh, er komen nog meer jullie. 1, 2... Ja, jongens, ik zie 5 mensen rennen. Niet normaal. Maar hier is nog een raadsel wat ze ons oplossen. Ja, jongens, er komt allemaal tegelijk. Maar wij kunnen de rebus oplossen. Goedemiddag. Hallo. Du bent de eerste, hoi. Hoi, dag, goedemiddag. Eerste rebus, succes. Oh, dat is leuk. Hoi, goedemiddag. Hi. Nou ja, mocht je het weten, laat het me weten. Ja, Dat rijmt. Ja. Beetje moe en gelukkig. Goedje. Hoi. Hoi. Ja jongens, wat is het codewoord vandaag? Je hebt één kans, hè? Laat dat duidelijk zijn. Als het fout is, dan zit er af. Ik wil hem wel benutten. mag ik je al schokken? Ik wil hem benutten. Dit was Tonprater. voor een kiek of het goed is. Ja. Het is goed! Ja! Gefeliciteerd! Dank je. Gewonnen. Sorry, dit was net later. Zie ik of na, zo wil ze het proberen. Ja, hoe komt ze vandaan? Op Belveld oorspronkelijk. Hoe nou in Neerkant in Brabant. Dus een beetje moeten ademen. Sorry. Wat doen we zo in Brabant? Ja, Heeneven, het dorpje Heeneven. Oké. Maar ik kom uit Belveld. En Ja. ik vind nog altijd te vasteloven de Limburg. Dus, ja. Ach, wat leuk. Nou ja, toen hebben ze hem gewonnen. Toen mogen ze hem gewoon horen. En ja, sorry. Ja, net te laat. Ik merk het, ja, helaas. Ja, ik was in twijfel of buurtrainer of tonprater, een van de twee. Ja, die heeft ook allebei goed gerekend. Ah, oké. Maar ze zei net geen eerder, hè. Mogen je proberen. Ja, dat is netjes. Maar dan hebben ze nog genoeg kansen deze week. Dat is goed, mooi, dankjewel. Ah, dat is sportief. Ja, En dit stond ook al klaar, hè? we stonden er al lang even te wachten, ja. Dus we komen elkaar door, hebben al een beetje te zitten buurten. Ik geloof dat het allemaal samen stond, of niet? Ja, dat was nog met z'n tweeën. Ja. Al te wachten. En toen dacht ik, daar achter het weiland toch gebeurt wat. Ja. Dan wat weer. Worden de hints te makkelijk? Ja. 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 Oké. Nou ja, dank voor het metspelen. Je hebt ook nog een paar kansen deze week, hè? Zeker, gewoon zeker proberen. Mooi. En hoe is het voor gebroken? Ja, een nieuw pakje is altijd goed. En in Venlo vier ik de vastelovend ook. Dus ik denk dat er de muntjes gehoord kunnen weren. Ja, En dan wil ze verkleed gewoon dit jaar. dat weet ik nog niet. Ieder jaar een beetje te kijken hoe het valt. Dus, maar goed, kunnen we nog even over nadenken. Ja, zoals ze vorig jaar. Clown. En van alles ben je geraapt eigenlijk. Oké. En de dag, was ze al de hele week het proberen om hem te winnen? Of? Nee, eigenlijk niet. En nou dacht ik, nou is het in mij al, nou is het in de buurt. Ja, dan moeten we gaan. De dag zegt, probeer het gewoon. Ja, precies. En ja. dacht ze iets dat voor in de toren zou staan? Ja. Ja, en toen dacht ik, daar achter het weiland toch, gaat wat gebeuren. En toen zag ik de landbaan gewoon van de camera, dus toen rennen. Maar goed, we hebben hem. Nou, ik zal je zeggen, de bedoeling was ook dat voor op de toren stongen, maar die stond ons al op te wachten. Ja, het loopt er wel bovenop, ja. Ja, toen dacht ik van, nou ja, dan gaan we gewoon met de toren op het uitzicht kijken. Ja, nou.
Dat dacht ik al. Dus nee, fijn, leuk. Ja, Hiervoor gefeliciteerd en ja, Dankjewel. geniet ervan. Ja, dankjewel. Top. Ja, er worden natuurlijk nog het hints vandaag. Dat wordt winderig. Nou ja, dat wordt natuurlijk als we echt op de Belforttoren hebben gestangen. We hebben nog een hint tussen Veen en Maas. Dat sluit natuurlijk omdat hier veel veengronden zijn. Peel en Maas. En we hebben nog een hint. Dan moet ik hier even gewoon spieken. Eén momentje. Heb ik al. Ja, vandaag hebben we namelijk 3 hints. Dat is nog niet ieder gebeurd. Maar hier wordt de vrede bewaard. Dat is omdat er hier veel bunkers van de Tweede Wereldoorlog zijn. En dus ook bij de Belforttoren. Nou, er zijn nog 4 kansen deze week. Dus probeer het gewoon allemaal. En er ziet dus weer verschillende ergens in de provincie. Wie laat, dat blijft nog een geheim. Maar elke dag om 11:09 is er een hint op onze social media. En om 20:10 moest je vooral even naar Ellie Radio luisteren, want dan morgen is mijn collega Joop aan de beurt. Zal hij nog even gaan vertellen. Succes!